De statenfracties van de PvdA, SP en FNP willen duidelijkheid van de provincie krijgen hoe de begeleiding die het Jeugdhulp Friesland jouwt ontpleegd zijn. Fracties hebben verloren net dat er lang niet altijd hulp verleend wordt en binnen daarvan schrokken. Het hacken van computers zorgt voor liekevolle slachtoffers als het stelen van fietsen. Dat blijken uit een onderzoek van de NHL Hegeskwallen. Die had in oparbeiding met de politie voor het eerst in Nederland onderzoek dient naar het aantal slachtoffers van cybercrime. Het museumweekend had orende sneeuw en snijn 16.000 bezoekers lutsen naar Frieske musea. Dat binnen de 4.000 minder in vergelijking met vorig jaar. Van alle musea die het meedienen, wie het het drukst in Museum Prinsessenhof en het Natuurmuseum Friesland in Ljouwert. De gebitten van jonge band gaan bot achteruit. Dat blijkt uit onderzoek van de GGD Friesland. Op basis kwam blijkt dat 2 keer toskenpoetsen op een dij lang net altijd meer regel is. Als het 1 op de 4 band poetst maar 1 keer dijs. Het gevolg is meer gotjes op jonge leeftijd. Joenen vannacht opklarings en temperaturen krekt Bob het vriespunt. Monodij is de lof beroen en iedere kans op Rijn. Het wordt een graad tot zien en er zit een matige, ontkrachtige zuidoostenwind.